We gaan eventjes aan die boom gaan staan. Oké. Ja. Waar waren we gebleven? 1606 geloof ik. Hè? Sluis dus blijft in staatse handen. En in 1648, met de vrede van Westfalen of de vrede van Utrecht, worden dus de grenzen dus definitief vastgelegd. Sluis is een grensstad van de Nederlandse 7 Verenigde Provinciën. Er wordt in die periode nog wel wat gevochten. Er is de Franse successieoorlog, de Spaanse successieoorlog. En Sluis blijft dus een vestingstad. Eerst de grens met de Spanjaarden, dan de grens met de Oostenrijkers, dan de grens met de Fransen. In 1789 de Franse revolutie. In 1794 vallen de Fransen dus Nederland aan. Ze veroveren Nederland. Sluis had een kasteel, een groot kasteel dat is afgebroken door de Fransen, is vernietigd. Daar kom ik nog op terug. Sluis is dus veroverd door de Fransen, ik ken de Bataafse Republiek, Louis Napoleon enzovoort. 1814, Napoleon is verslagen, 1815 definitief verslagen. En we hebben een koninkrijk der beide Nederlanden. België als Nederland zijn één geheel onder Willem I. Mooie tijd toch, hè? Allemaal fantastisch, ik vond het fantastisch. En wat gebeurt er in 1830? Revolutie in België. Ik ga niet uit mijn rol vallen, maar dat is voor de Vlamingen niet de beste revolutie geweest. Die is gefinancierd geweest en opgestookt door Luikse industriëlen. Die dus de Nederlandse en de protestanten buiten wilden en vooral geen belastingen wilden betalen. Die hebben dus een meute arbeiders en klaplopers in Brussel dronken gemaakt. Nederland heeft zich jammer genoeg teruggetrokken en hadden ze niet moeten doen. Had Willem zijn zoon geluisterd naar zijn zoon Willem II, hadden ze in Brussel gebleven. U kent ook de 10-daagse veldtocht. Dus in 1831 onder Willem II, die ook een held van Waterloo, die zat al in Leuven met zijn troepen, maar toen zijn de Fransen dus gekomen en zeiden oké, gedaan met oorlog, de twee landen moeten apart blijven, kwam Frankrijk heel goed uit, België een buffer enzovoort. Dus 1830, toen begon de vrede is hersteld, er zijn geen oorlogen meer en Sluis is een rustig grensstadje. En Sluis wordt zachtjes eigendommeld. Rond 1900 zijn er 1500 inwoners in Sluis. De helft werd bedeeld. Ja, ja. Een gekende uitdrukking is Sluisse armoe. De bijnaam van de sluizenaars is de kaaispuwers. Die hadden niks te doen. Nu heb je klaplopers, hangjongeren. Nu heb je hangmannen en die stonden hier en die hadden toch niks te doen. Ze rookten niet, maar ze schikten toebak, pruimtabak. En er waren, meneer, u kunt mij misschien helpen, er waren wedstrijden om te verspuwen. Iemand voelt zich geroepen? Nee, niet. Dus een sluizenarmoe. En wat gebeurt er in 1902 in Frankrijk? Die wordt echt moeilijk, hè. Er zijn verkiezingen, er komt een nieuwe regering, een socialistische regering. Frankrijk is l'état laïque, een scheiding van kerk en staat. Wat zeggen die socialisten? Vanaf nu geen onderwijs meer door religieuzen. Onderwijs enkel dus door de staat. In Frankrijk zijn er zeer veel kloosterscholen en die moeten sluiten. Die kregen een aantal jaar tijd om te sluiten. Wat doen ze? De meeste vluchten naar Vlaanderen en naar Henegouwen. Waarom? 1900, in Vlaanderen werd gewoon Frans gesproken. Dus ze zeiden, we gaan onze scholen naar Vlaanderen overbrengen. Maar ze hadden buiten de bisschop gerekend. De bisschop van Brugge, die sprak van een zwarte invasie. Allemaal in zwart, nonnekes en paters in het zwart. En hij zei, oké, jullie mogen komen, maar je mag geen onderwijs geven en je mag niet bedelen. En anders zaten zij aan zijn portemonnee.